Alia 1. Ik lig altijd in het nauwste bed. Ik heb weinig nodig om te rusten. Het is zacht op mijn matras, ook zonder kussen. Het is nacht en ik lig wakend op mijn lepel, met mijn dikke, doffe haar van bladeren. Ik zeg dit met een houten herfstmond. Ik heb zoveel schepsels uit zichzelf zien vallen. Er zijn er die zich tussen mij genesteld hebben. Er zijn er die zich bergen in mijn mond. Er zijn er die zich laven aan mijn navel. Ik ben groot geworden, veel te groot, om langzaam te verdwijnen in rumoer. Als ik mijn ogen sluit, verschijnt de witte stad, met ruime bedden, grote kussens en het water in mijn mond. Mijn hemel, wat een water. Laat mij maar liggen met mijn warme ogen open. Ik heb weinig nodig om te rusten. Het is zacht op mijn matras, zelfs zonder kussen. De nacht is ooit begonnen in mijn vlees, en de nacht heeft een kleur. De kleur van de nacht is donkerrood. De kleur waarin de nacht zich hulde toen hij in mij schoof, en toen de jager werd die mij heeft opgezet. Mijn vacht is dof, mijn bed is nauw, mijn haar is dik, mijn trechterborst is smal, ik adem zacht. Mijn ribben zijn de bergen van Jeruzalem. Elke ochtend loop ik op de Tempelberg, elke middag Sion, elke avond de Olijfberg. Alleen van deze toppen word ik nog omhoog gevoerd. Zo val ik mij in.